mag ik ook iets vragen? Ja? Even, wat een prachtig pleegje trouwens. Ja, hè? Ja, dat is het mooiste hoekje van de gemeente Meersen. Kijk. Alleen de gemeente is, denk ik, soms zich daar niet van bewust. Want? Ja, dit is toch de ingang van ons mooie Meersen, hè? Maar dat klinkt een beetje alsof je ook miskend voelt. Nee, dat niet, maar ja, hij lient toch een paar monumenten. Kijk, aan de overkant ligt een mooi monument wat gerestaureerd werd. Wat van binnen gans kloor is. En van buiten, ja, daar staan nog de steigers die gaan nu dit vuurjaar hij verdwijnen. Ja, en dit is een rijksmonument. Wordt geen woond. Ja, dit is een... Ik ben Bas trouwens. Ja, ik ben Arnold. Van Ongerweeg, kent je het? Ja, ik ken ik wel, ja. Maar en waarom is dat een rijksmonument, net als dit? Nou, omdat dit is ook van de vorige, begin voor 1800, zeg maar 1900. En dit is van 1630, is het eerste gebouw en is het uitgebreid, wordt 1730, 100 jaar later, hebben ze het vergroeid. En dat wordt een gedeelte van een hele grote boerderij. Dus er hoort dat bij, dit gedeelte bij en heen dat gedeelte. En dan wordt dit het woonhuis. Aha. Maar dat is het nog steeds. Het is er nog Maar steeds. dan van Het is het is een heel mooi woonhuis. Ja, we wonen er heel jaren in. Ja. Hoe lang al? Voor wonen hij, ik moet zeggen, mijn vrouw die woont hij 53 jaar. Alsjeblieft. En ik woon er nu 31. Want zo lang kent je elkaar. Ja. Maar is dit Genzon? Dit is geen zon. Ik heb me altijd afgevraagd, want we hebben hier wel eens een aflevering opgenomen. Ik Ja, meen hier bij de zorgboerderij. Ja, bij Ja. de zorgboerderij. Ja. Enorm leuk. Ja. Maar waarom had het... hij schijnt toch wel eens de zon, of niet? Nou, omdat het gewoon het hoogste punt is van het plateau. Het hoogste punt van het plateau Ja. van de gemeente van Meersen. Maar waar komt dan de naam Genzon? Ik heb altijd gedacht van, er Ja, schijnt omdat- nooit de zon. Ja, stel je dat veel mensen op het hoogste punt liggen, dan vindt ze de meeste zon. En dat is ook zo, hè. Al zo. Ja. En ik- Oh, wacht. Ja, maar waar ik vandaan kom, in het Ja? noorden van... Genzon is Genzon. Nee. Zonder zon. Nee, maar hier hier betekent juist de zon. Ja, op geen zon. hè. Ja, op geen de zon. hè. Ja, Op geen zon, ja. hè. Ja, Ja, snel verklaard. ja. En En dan met een kapelletje hier aan de overkant. ja, Kijk. En daar staat een oude pomp, hè. Met een put. De put is 22 meter diep. Dat was vroeger een ontmoetingsplek van alle mensen uit het dorp. Hè. Want hier boven was schoon water, hè. Was zuiver water. Beneden, ja, daar lagen de boerderijen en ja, daar kan je voorstellen zonder riolering vroeger. Daar wordt drinkwater wat opgeput wordt, dat wordt toch bedenkelijk, hè. ja, en heel vroeger dronken mensen lever, wien of beer, omdat water een verwekker van ziektes was. Dat is nog Dat is nog Hé, maar Ja. jij woont hier dus 31 jaar, zo lang Ja. kent je ook wederhelft. Ja. Is dit hier Nee. elderlijk huis? of? Nee, het ouderlijk huis van mijn vrouw ligt beneden in het dorp. Ah. Dat is die grote witte boerderij. Daar is ze geboren. Aha, De Ulestraterhof. ja, Dat is het ouderlijk huis van mijn vrouw. oké. En mijn vrouw had dat als ze was lerares in het dorp. Ah, En ze had dat kunnen kopen van de familie Jansen. En die hadden dat geërfd, die kinderen. En de oren Jansen, die woonden in Amsterdam. En die kwam dan, ieder jaar kwam met zijn gezin hij op vakantie. Ja, op een gegeven moment wilde dat toch afstoten. En toen had mijn vrouw het geluk gehad, het had het kunnen kopen. Maar dat was toen echt een ruïne, want er was niks aan onderhoud gepleegd. Dat was echt heel erg onderkomen. En die omdat er hebben dat- bijna nooit immers wonen Ja, natuurlijk. precies. Ja. En toen hebben die dat samen opgeknapt. En en nu wonen we hier met heel veel plezier erin. Want we gaan pas nog een hele grote verbouwing gedaan. En, echt, Echt hoor. Ja, van wel hij ook blijven wonen totdat het niet meer gaat. Kijk, Ja, maar je zit nog in een hoofd bezig, dus volgens mij... ja dat is het. Begint, ja, ze zeggen het kunt mooi weer, maar de vulzen toch. De Huutse veugeltjes zingen, Ja, hè, ja, is het nog ja. stil. En dan begint het te kribbelen, hè. Dan moet het toch even.
Dus even weer, ik vind het toch wel leuk. En wie heb je elkaar leren kennen dan? Nou, dat is een heel verhaal. Waar zou ik dat vertellen? Nou. Ja. Vertel de gekuiste versie Ja, anders. nou ik word alleengaande. Mhm. Ik hou 3 kinderen. Mhm. En ik beloof met 3 kinderen beloof ik achter. En ik word zoekende en ik wist niet wie en wat. En toen was op een gegeven moment stond in een krantje weekend voor alleengaande. Wie geeft ze dan met en wie deed ze dat? En dan denk ik, dat liep me wel goed. Hè? Dus ik hou dat georganiseerd. Ik naar hen. En dat was op Vasthartelt. Ja, nog een hele mooie plek. Hè? Ja, fijn park erbij. Park erbij, Ja. dus ook wel. Hè? Ja. En ik kwam daar en we worden met 3 mannen. En de rest waren alles vrouwen. Ja, dus Over hoeveel vrouwen ploten we dan? Ik kwam Stuk of net van 20? vrouwen. Ik kwam eigenlijk, ik wil eigenlijk gauw daarnaast vol van vrouwen. Ik wil weten wie geeft ze met het leven weer. Hè? Ja. En wie deed ze dat het beste? En met 3 kinderen enzovoort, enzovoort. Nou, in ieder geval, het was een cursus, was fantastisch. Heel goed geleid, professioneel geleid, echt waar. En dan hebben we ons leren kennen. En dat was gewoon heel raar. Moest een rollenspel doen. En ja, ik denk, oh, dat volg ik wel dit voor. Dan moest ze een element meenemen van toes, wat ze aan gehecht wordt. Mhm. En ik heb allemaal in het jeugdwerk gezeten. Ik kom oorspronkelijk uit Kerkrade, dat huurt ze misschien. En ik speel het hier mondharmonica. En ik hou een mondharmonica, dus slepen ik immer met de scouting, slepen ik immer met. Voor zoals bij Voor samen kampvuur. kampvuur wordt harmonica gespeeld. Dus ik word om ik erg dierbaar. En dan houden we de pauze in Vasthartelt. En dan word ik een liedje aan het spelen. En dan zouden een paar van die dames zoten aan mij heren zo, en die worden aan het luisteren. En de vraag aan Minnie, nu mijn huidige vrouw, weet ze wat dat is? Nee, zei ze, dat weet ik niet, maar het huurt zich wel erg romantisch aan. Dan zeg ik, dat is een liefdesliedje. Maar ik word dat graag niet van plan. Hè. En ja, maar ik hou dat liefdesliedje gespeeld. En ja, van het een kwam het ander. En ja, de cursus was voorbij, ging naar huis. 3 weken daarna belt Minnie op, zei ik heb theaterkaarten. Ja, zeg ik, dat vind ik wel interessant, vind ik wel leuk. Want ik houd ook van ja, toch wel klassieke muziek en die dingen. Nou, we zijn van samen naar theater gekomen en zo is het gegooid. Maar ze had je wel ook telefoonnummer. Zo met telefoonnummer. Dat had je op een papiertje. Nee, wie ze erachter is, weet ik niet, maar ja. En weet je nog welke voorstelling dat je samen hier ziet gegaan? Nee, dat weet ik niet meer. Dat weet ik niet Iets meer. klassieks dan Ik wellicht? wist alleen maar dat ik pepermuntjes bij me hou. Zo van, Dan ga je zaten ja, met ja, een ja. pepermuntje Dat was en natuurlijk zo. niet Ja. een, ja. Ja, dat zei ze toch allemaal. Ja, dan komt ze met een pepermuntje. En we zijn dan achteraf zijn van een hamper glaasje wijn ergens gedronken in Maastricht. En ja, zo groeide dat dan. Hè. Maar ja. Wauw. En nu zijn we 31 jaar heel erg gelukkig. Maar dat alle nu huurt wat ik je aan het vertellen ben. Ja, maar wat een prachtig verhaal. En je weet ook niet wie het liedje hoort wat je toen op de mondharmonica gespeeld hebt. jawel. Ja? Jawel. Welk liedje wordt dat dan? Dat was een liedje, dat hadden we ons in Zwitserland gehuurd. En dat heet in het Oostenrijks wordt dat, of in Zwitserland, Mare. Ja, ik ken de tekst niet meer zo, dus ik wist het niet meer. Maar ook echt een heel romantisch liedje. In ieder geval ging dat zo, vult ze de warmte, vult ze de liefde, enzovoort, enzovoort. Maar ik had het gespeeld, dus ik had het niet gezongen. Nee, maar Maar eventueel kwam de teksten worden aangepast aan de melodie. En dat wordt dus een heel romantisch liedje. Maar ja, ik wist ook niet wie dat kwam, dat ik dat toch speelde. Maar dat vroeg me nog allemaal af. Maar eigenlijk heb je ook zelf toen op dat moment enorm bloed gegeven. Want Ja, dat was iets wat ook waarschijnlijk heel na aan het hart loog. Ja. En dan speelt ze dat. Ja, Misschien ja. zonder door echt heel Ja. uitgebreid over nagedacht te hebben. Ja. En dit is dan, dat heeft dan een funkje laten. Ja, schijnbaar. Want Minnie had het ergens opgeslagen Ja, en dat 3 heb ik weken later opgeslagen. gedacht van, ja, nou gewoon hem toch eens bellen. Ja. Ja, zo is het gekomen.
En nu woon ik al 31 jaar, heb ik een zoon. En maar van hij is voor heel erg ook georiënteerd op schimmert. Hè. Ik ben, verdorie, een paar weken geleden ben ik geïnterviewd omdat hij de winkel in dorp, ook door een collega van u. Ja. Dat ging ongetwijfeld niet over harmonica spelen. Ja, nee, dat had ik niet gehad. Nee. Dat ging over de dorpswinkel. Dat ging over de dorpswinkel. Oh, wacht, ja, inderdaad. Ja. Dat heb ik gehoord, ja, dat hij de laatste dorpswinkel toeging. Ja. Ja, maar we hadden nog veel, hè. We hadden nog een tandarts. Oh. We hadden nog een huisarts, een goede huisarts, een goede tandartspraktijk. Dat is ook heel belangrijk. En we hadden de Boerenbond. Dat is ook heel belangrijk. Ik hoop dat we hem lang houden. Ja, en hij had ze dus 3 kilometer verder is een grote supermarkt in Schimmert. Hè. Dus dat is wel te doen. Maar het is inderdaad het probleem. Hè.